Oerdijs is het een paar graden onder nul. En dan slaagt het nog wel om deze wetterput iepen te krijgen. Er komt hier in lang waar dus gewoon wetter uit de slang. Nachts, met heel wat meer kjeld, kan dat heel oors wezen. Wij moeten wel rekening houden met extra dingen. Vooral het bevriezen van wetterputten, van slang. Dus de circulatie in de slang, dus het terugstromen van het wetter is op dit moment gewoon heel belangrijk. Als het spul stil komt te staan, dan hebben we kans dat de boel bevriest. Dat bade de nacht ook bij een borkerijbrand in Gersleert. Er moest een extra wetterwijn komen, omdat de brand grut wie. Na een uren wie dit weer blust, maar het kostte meer tijd als gewoon wij. Nevens de brandwacht bloot de veiligers gewoon garanderen. Gevaarlijk is het net. Wij hebben elke auto het zelf of 1500 liter wetter bij zich. Dus we hebben altijd wetter voorhanden. Door die kjeld zet de brandwacht tijdelijk extra mensen in als er een brand is. Heb je wel een grote brand, wil je langer staan, dan wil je boerenverstand gebruiken en gewoon sneller uitlossen. We hebben nog posten binnen Friesland. En ik is eigen veiligheid stiet voorop. En, dus ja, daar denken we goed om.